Yo mensen, mijn naam is Jurgen Veldman en een vlagje, ik ben moe en een moe. Wat heb ik vandaag gedaan? Uitgeslapen en daarna spelen sport en lekker gesport. Daarna gezwommen, daarna lekker een broodje gezond gegeten. En daarna in de avond bingo gedaan en ik heb wat gewonnen. Is geen, nee. Ik heb dit gewonnen, maar dat ga ik gelijk verkopen op stoepverkoper in Harderwijk. Gaan we dit verkopen. En ik heb... Deze is te klein. Deze geef ik bij iemand anders. Of jongens, meisjes, ik weet niet. Wie houdt van Cambuur? En wie heeft de maat... Maat 38. Hele mooie Cambuur shirt. Met nummer 38. Huh? Nummer 38, gewoon emmetje. Een emmetje. Wie heeft dat? Even kijken als het echt maat M is. Wie heet maat S? Niet maat M, maat S. Als iemand maat S heeft, Cambuur. Nummer 38. Met handtekening al. Okay. Weet niet van wie. Dus als iemand deze wil hebben, kan je het ophalen bij ons. Bij ons thuis. Toch? Bij ons thuis. En selfie. Met mij. En een handtekening van mij. En leuk praatje. Als iemand Cambuur fan is, kom er gelijk ophalen. Het is gratis en van niks. Je hoeft niet te betalen. Als iemand Cambuur fan is, kan je deze ophalen. Deze past me niet. Dus als iemand een maat S heeft, kan je ophalen. Moet ik ook de adres bij doen? Ik doe daar geen adres bij. Dus als iemand wil ophalen, kom naar Harderwijk. Ik sta wel buiten. Misschien... vlog ik, misschien ook nog niet. En als ik wil vloggen voor jullie, dan ga ik voor jullie vloggen. Dus kom maar ophalen. Dus, dan ben ik hem lekker kwijt. Dus ik heb lekker bingo gedaan. En dan nog naar het voetbalveld geweest. Ik weet niet hoeveel daar gewonnen is. Het was volgens mij 0-2 van Column 0-2. Ik weet niet hoeveel ze... verlies verloren hebben. En mijn vriend moest ook een wedstrijd. Die moest naar... waar moet het zijn? Naar... Wietsen moest naar... Waar moest Wietsen? Nou, in ieder geval, mijn vriend moest ook een wedstrijd. En hoeveel die verloren heeft of gewonnen, weet ik ook niet. Ik weet wel wie wel verloren heeft. Ja, natuurlijk, Cambuur heeft verloren tegen Ajax met 9-0. Ja, met 9-0. Dus nog even van een duidelijkheid. Als iemand een maatje S heeft van shirts en iemand die Cambuur fan is, mag deze grote of groot... kleine Cambuur shirt ophalen bij ons in Harderwijk. Dus ik zeg geen adres, want dan komt iedereen bij mij die mijn vlogs kijkt. Dus één iemand die echt een super goed fan is van Cambuur. Kom naar mijn huis, naar Harderwijk. Maar het is uit waar je vandaan komt. Uit Leeuwarden, of uit Dokkum, of Groningen, of Heerenveen. Maakt niks uit waar je vandaan komt, als je maar van Cambuur houdt. Dus, oh ja. En over Cambuur gesproken. Ik ga... Cambuur tegen AZ. Ga ik heen. En dat is op... 3/10/2021 om 14:30 ga ik heen
samen met mijn vader. Er staat op JJJ Veldman. JJJ Veldman. Ik betaal die kaartjes. Dus. En ik ga eens een keertje naar. Met mijn vader ook. Naar. Cambuur Heerenveen. Ga ik ook heen in Leeuwarden. Maar eerst Cambuur AZ. Jongensjes, morgen komt mijn vriend Guido. En die komt Feyenoord kijken bij ons. En ik ga morgen naar de kermis. Wanneer was ik er geweest? Gisteren? Gisteren was ik ook geweest. In de bank. Vijf had ik. Maar ik heb er twee gebruikt. En daar heb ik nog drie over. En ik heb 10 punten. Sorry. Ik heb het al verteld aan jullie, volgens mij. Voor mij heb ik het al verteld. Nou ja, in ieder geval, hier is die. 10 punten, misschien komt er wat meer punten bij. Bij de schiettent. Ik weet niet, als ik ga schieten, denk ik het wel. Want ik wil echt grote prijzen. Maar niet. Het was een beer van echt van een meter. Echt heel, heel groot. Die ga ik niet kopen, hoor. Want die past me niet in mijn kamer. Die past wel in de kamer, maar die past niet in. Hoe is het? In mijn knuffelbak. Ten eerste, die knuffelbak is te vol. Dus er komt binnenkort straatverkoop. En dan ga ik deze verkopen. Dus een auto met een batterij en die gaat zo rondjes draaien. Er zijn ook wat knuffels. En nog wat. Dus dan ga ik ook een paar knuffels verkopen. En een paar auto's misschien. Ik weet niet. Dus dat wordt ook leuk. Morgen komt mijn vriend Guido. Oh sorry, ik zeg de naam, sorry. Hij weet niet als hij dat wil. Hij krijgt niet de vlogs volgens mij. Of misschien ook wel, ik weet niet. Dus dan krijgen we PSV Feyenoord gaan we zien. PSV Feyenoord in het Philips Stadion. Dus ik hoop als Feyenoord wint. Maar ik denk PSV. Zijn mijn vriend ook. En we hebben van het eerst deze gebruikt. Pizza. Er zit ook wat in. Ja, er zit ook wel pizza in. Heel veel lekker vandaag gegeten. Lekker pizza. Dus het was een leuke dag vandaag. Maar helaas is had Cambuur verloren. Dus ik blijf vaak zeggen. Dit is de laatste keer. Dus als je van Cambuur houdt. De beste speler. Of echt heel goed. Heel erg goed. Ik hou niet van Heerenveen. DKV weg en met. Dus denk je wel. Ik hou van Cambuur. Jarno Jan Veldman heeft de shirt van Cambuur. Niemand inhoudigheid. Ik ga erheen. Kom naar mijn huis. Gewoon, ik sta wel buiten te vloggen. En dan maak ik een selfie, maak een handtekening, maak een praatje. Ik heb niet zoveel tijd. Dus kom lekker langs. En jongens, ik ga weer de vlog afsluiten. Ik kan niet uitkomen, ik ben heel erg moe. Ik ga even douchen. En daarna tandenpoetsen in het bed. Ik heb Ernst Knol gezien. En natuurlijk, niet te missen, Don de Jong. En Ernst Knol was heel laat aflopen. Je had iets naar misschien. Ja, wat? Jullie kennen Ernst Knol. Jullie hebben Ernst Knol misschien ook heel vaak gezien. Nou jongens. Ik ga even de vlog afsluiten, jongens en meisjes. Wat ik zeg, is tot een nieuwe video. Wat ik zeg, is later.